4 januari 1997 was de laatste Elfstedentocht. De spruitjesboer Henk Angenent was toen de winnaar. Nou, het schijnt dat er nu de Russische beer deze kant op komt. Een hele Siberische koude front. Het zou zomaar eens kunnen zijn dat het weer helemaal dicht gaat vriezen en voor een langere tijd. Nou, ik ben heel erg benieuwd. Wij van Straatpraat doen mee aan de Elfstedentocht gekte. Heeft u de schaatsen uit het vet? De schaatsen uit het vet? Nou, helaas kan ik niet meer schaatsen. Dat zit er niet meer in voor mij. Nee, nog niet, eerlijk gezegd. Ik moet het wel vandaag morgen gaan doen, want ik verwacht wel dat we nog een keer op het ijs kunnen. Oh, ik heb mijn schaatsen nooit uit het vet, hoor. Ga je helemaal niet schaatsen? Nee. Ja, gewoon op het ijs dat wel, maar niet schaatsen, hoor. Nee. En waarom, vraagt u zich af? Nou, ik kan niet schaatsen. Dus ik heb ze nog niet uit het vet gehaald. Nee, sorry. En jij? Nee, ik ook niet. Nee, ik kan niet schaatsen. En mijn schoenen zijn versleten en de schaatsen nog heel. Dus. Ja. Nee. Ja. Gaan jullie weer schaatsen binnenkort? Want het gaat heel erg vriezen, hè? Ik hoop het wel, want ik hou heel erg van schaatsen. Nee. Nee. We gaan op wintersport. Nee, dat zal niet meer lukken. Ja. Ik kan niet schaatsen. Nee, nog niet. Ik, helaas zit het er niet meer in dat ik ga schaatsen. Dat is voor mijn kleinkinderen aan de orde. Ik niet meer. Nee, toen ik ben gaan verhuizen, dacht ik ga niet meer schaatsen. Nee, ik durf het ook niet meer. Al jaren niet meer, nee. Schaatsen, nee. Ik schaats helemaal niet. Nee? Nee. Nee, nog niet. Nee. Ik schaats niet. Nee, want ik schaats niet. Ik kan niet schaatsen. Nee, nog niet. Nee. Geen schaatsen. Nee, geen schaatsen nog. Ga je ook weer schaatsen, snel? Ja. Weet je wat de Elfstedentocht is? Nee. Oké, doei. Doei. Nou, ik ben niet zo van het schaatsen. Ik heb meer andere sporten. Ik zwem liever. Nee, ik heb geen schaatsen. Daar ben ik te oud voor. Dus. Maar ik ga wel kijken, want ik woon vlak bij een vijver. Dus dat vind ik toch altijd wel leuk om het ijstafereel wel een beetje te bekijken. Nee, ik heb ze wel klaarstaan, maar ik schaats zelf niet meer. Er komt een enorm koude front aan. Hè? Denk je koud genoeg voor een Elfstedentocht? Nou, ik hoop het, maar de dagtemperatuur is volgens mij te hoog. Nou, dat denk ik niet. Ik denk wel dat er op veel plekken op natuurijs geschaatst kan worden. Maar een Elfstedentocht, dat denk ik toch weer niet, hoor. Nou, daar is wel wat meer vorst voor nodig, ben ik bang voor. Ik heb wel gelezen dat het in Friesland al een vaarverbod opgesteld is. Maar dan moet het toch wel flink doorvriezen nog. En ik ben bang dat we dat niet gaan redden. Ja, het wordt nu echt zo koud. En als de voorspellingen waar zijn, dan wordt het -6, -7. Nou, in Friesland gaat het sneller. En er wordt dan niet meer gevaren. Dus dan denk ik dat, dan komt er wel een. Nou, weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. Nou ja, die kans is wel groot. Ik hoop het wel. Ik vind het wel leuk. Nou ja, ik hoop het voor de Friese, hoop ik het wel. Nee, maar ik weet het niet. Ik moet gewoon afwachten, hè. Nou, dat hopen we wel. Dat lijkt me wel heel leuk. Nou, ja. Voor de mensen die het leuk vinden, natuurlijk. Ja. Ik ga naar Friesland als hij komt. Ja. Daar kom ik oorspronkelijk vandaan. Maar dan ga ik naar mijn zwager en dan ga ik kijken, hoor. Weet u nog wanneer de laatste keer was? 1996? Nee, weet ik niet meer. 97. Nou, voor de Elfstedentocht, nee. Nee. Dat kan Friesland niet aan. Ik hoop het wel voor ze. Maar ik ben bang van niet. Ik denk dat daar een week over is, denk ik. Ik denk niet dat hij er meer komt. Nee. En weet u nog wanneer de laatste keer was? Dat is wel een tijd terug. Ik dacht in de 70e jaren, 80e jaren. 90e jaren. 90e jaren, oké. Okay. Weet u nog wie hem won? Nee, ook niet meer. Angenent. Ja, oh, ja, dan ben jij beter in de zing. Hoe heet die spruitjesman? God, hoe heet hij nou? Oh, ik weet het even niet. Oh ja, Henk Angenent. Onze witlofteler Henk Angenent of zoiets. Wat goed. Oh, dank u.